Anticiperen wordt geschreven met een C en niet met een S. Waar blijf? Wie is hier die kleine shit faggot flikkergay die mij net die spellingscontrole uitvoerde? Degene die het woord in moet zich diep schamen. Die mens is geen mens, dat is geen kill, die verzint het geen te leven. Die hij ze bij de geboorte de kop af moet houden. Waar jij dat? Homo? Ik durf te wedden dat oude pap levenslang achterop in een vuilniswagen heeft gestaan. En dat hij op een regenachtige dag in de GFT-bak heeft getrokken. Sir, ik wou dat, sir. Wel, wat hebben we hier? Een of andere fucking wise guy die meent dat hij mee de woord uit de mond kan halen. Dus anticiperen schreef er met een C. Anticipeer hier maar eens op! En dan eerst de beste volgende keer dat je me zo wat flikt, menke, dan trek ik gewoon een tie-rib om de nek. En dan peer ik dat ding zo lelijk lomp hard vast dat hij mijn ganse nek eraf knapt. En dan regen op. Zo menke, en dan ga ik me gaan zuiver het woord sloophamer spellen. Sloophamer? Pak hem ze zo fout aan! S-L-O-P-H-A-M-E-R. Of moeten ze bij lingo opstellen? Gij zit op de eerste beste boer terug naar het vasteland. Huurde je mee? Hé, met nou zo'n soort volle kunnen we niks. Sir, ja, sir. En waar zit overstand? Sir, boven hem in de kop, sir. Mundig je dat in de kop, dat zuid de roede als een rondgeslepen trottoirband. Sir, sorry, sir. Eerst voor een paar woorden tegen je uitspreekt van levensbelang. Sir, wat bedoelt ze, sir? Heb ik geen grote longinhoud? Sir, waarom, sir? Antwoord me, verdomme. Nee. Gij hebt me aan te spreken met sir en geëindigd met sir. Sir, sorry, sir. En nou die longinhoud. Sir, veld vies tegen, sir. Bullshit, volgens mij zuidig je met het grootste gemaakt een golfbal door een tuinslang heen. Vacuüm pomp tegen loop. Sir, ken ik niet, sir. Ik kan nou één ding garanderen, als je ooit slaagt van mijn examen, dan zuidig je met een bowlingbal door een 175 meterse slanghaspel. Gans tot het eind. Dan heb ik je longinhoud. Sir, dat hoop ik ook, sir. Hopen is er gaan bij. Dit wordt godverdomme keihard werken, man. We trekken iedere oven door tot 10:30 en smergens moeten er om 7 uur weer uit. Sir, oké, sir. Jij moet het eerst maar eens allemaal warm maken. Sir, ik doe mijn best, sir. En als ik overdag zie rusten of het een of het ander, dan kost het wel eens zien dat ik hier onverwacht met de sloophamer kom. En dan haal ik uit. En waar zit ik iedereen in vessel dood? Sir, Koumans, sir. Koumans, dan heb ik echt wat te doen, want ik heb in mijn ganse carrière nog nooit in de van Koumans terug zien komen uit een oorlog. Sir, mijn opa, Oh, sir. een opa, hoe heet hij bij de voornaam? Sir, Shank, sir. Ja, Shank Koumans, daar heb ik naar mij gevochten. Sir, echt waar, sir. Dat wordt een watje. Sir, waarom, sir? Het is goed of de boedel door de voeten, het de ganse oorlog geen meter gelopen. Sir, wist ik niet, sir. En dan viel dat luge op en dan kost weer iemand even Koumans aan het strand optrekken. Ja, zo zien er zat gesneuveld. Sir, sorry, sir. Sorry, bat er niet meer aan, als geen man is hoe weert. Sir, ik doe mijn best, Haal de sir. smerige grijns van uw gezicht, Koumans. Sir, oké, sir. Ik zag al die fucking grijns weg. Sir, lukt niet, sir. Ik geef voor 3 seconden. Precies 3 fucking seconden om de rotgrijns van uw kutkop te halen. Anders dan doe ik uw kop in het frietvet voor 5 minuten en dan moet kijken hoe je erbij staat. 1, 2, 3. Sir, sorry, sir. Op de knieën, geen Koumans. Nou met 10. Koumans, ik heb nog nooit zo'n waardeloze fan als u gezien. Wacht maar eens, menke. Dit is nog niks vergeleken met een tie-rip die ik uw kameraad heb weggebooid. Dat gaat nog eens zo hard. En dan zijn de paramedics er niet op die het bij je mooi los te krijgen, vetkop. Sir. Sorry, sir. Hup, gaat staan. Zo, we moeten eens kijken, die fucking grijns tegen geval bij. Ja, maar goed ook. Want direct stond hij met zo'n grijns op het doodsprintje en dat wilde toch ook niet, of wel? Sir, nee, sir.